Ja, hadden die wel veel. Hoeveel dat weet ik? Dat weet ik niet. Ja. Maar net goed. Vlug, we gaan verder. Je nachos. Dat hij zichzelf nog in de spiegel durft aan te kijken. Stelletje ongehoorzamen. Wat is er aan de hand? Trubbels? Oh jee, pardoes. Ik heb iets slims bedacht. We bundelen onze kracht. Druk zoveel als je kan op het knopje hiervoor. Doe goed je best en de tour gaat weer door. Waag het niet. Hier is het laatste. Please stop. Hallo, hallo. Dat is goed, man. Filipino Rio. Illumina Fantasia! Koester je fantasie! Oh, mooi. Ah, that was nice. Ja, hè? Ja, symbolica.